Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Top One Toys, nummer 1 in speelgoed in Dokkum. En Albert Heijn Dokkum, uws eigen. De mensen zijn ingeschakeld. Dat betekent dat we even jullie kunnen laten zien aan de mensen die thuis zijn. Dus draai even om, kijk even naar die camera met dat lampje, met dat lampje erop. Ja, daar. Oh, daar. Ja, nou wordt gek, hè. Die camera natuurlijk. Die camera wil ik naartoe. Ja, die camera. En dan even heel hard zwaaien met z'n allen naar al die kinderen thuis. Hallo en leuk dat je kijkt. Want we gaan vandaag iets leuks doen. Echt iets heel erg leuks. We hebben vandaag een prachtige band bij ons. Mag ik een groot applaus voor de 3 leden. Ik zal ze even voorstellen aan jullie. Joeke Numan. Eva Cinema. En Hevert. Dat is allemaal onder leiding van Hevert Groenendijk. Maar ja, we moeten natuurlijk wel muziek maken en ik hoop dat jullie een beetje kunnen dansen en een beetje kunnen swingen. Dus ga met z'n allen lekker staan even, ga even lekker staan. Dan gaan wij even een lekker liedje met ons allen doen. Let op, daar gaan we, met z'n allen. En dansen, en dansen. Oh ja. Oh, dat gaat goed. Want luister. Ieder jaar komt hij uit Spanje. Met de stoomboot hier weer aan. Omdat hij liever Sinterklaas zo heerlijk vindt om naar Dokkum toe te gaan. Hij heeft voor ieder een cadeautje, brengt het 's avonds naar je toe. Hij rijdt door veel en vindt en gaat naar ieder kind van de Sint. Hey, die wordt nooit moe. En die Sinterklaas, makker staat toe wild geraas, de zorgen aan de kant, want de Sint is in het land. Zeg, hoe zit het eigenlijk met jullie? Zijn jullie dit jaar wel lief geweest allemaal? Nee! Ik ben ook lief geweest. Zou die ook wat voor mij hebben meegenomen? Nee! Ik ben benieuwd hoor. Want zet je schoentje bij de schoorsteen. Zing een liedje voor de Sint. Wortel en wat stro voor Americo, zodat de Sint je huisje vindt. 'S morgens vroeg weer uit te vieren. Geef je moeder snel een zoen. Jongens, wat een feest, de Sint is langs geweest. Er zit een bakje in mijn schoen. Want het is Sinterklaas, makker staat toe wild geraas, de zorgen aan de kant, want de Sint is in het land. En aan u, het is Sinterklaas, makker staat toe wild geraas, de zorgen aan de kant, want de Sint is in het land. Zet je zorgen aan de kant, Sinterklaas is weer in Nederland. Wauw! Helemaal goed zeg, helemaal goed. Zijn we los allemaal? Zijn we los allemaal? Ook alle kinderen thuis, allemaal helemaal goed? Ja, want het is belangrijk dat we goed natuurlijk zo meteen Sinterklaas binnenhalen met een heel groot feest. En jullie zijn de allergrootste feestbeesten, heb ik gehoord, dus niet? Ja! Nou, daar hoor ik niks van hoor. Jullie zijn de allergrootste feestbeesten! Nou, we gaan nog één keer zwaaien, want ik zie daar al die kinderen al zitten daar achter die kamer. Ga nog even zwaaien met z'n allen, even zwaaien, even flink zwaaien. Oh, dat is goed hoor. Kijk, en dan hebben we nog een man die heeft de camera op de schouder, die staat dan aan die kant, dan kunnen we ook even naar zwaaien en roepen even, hallo thuis! Hallo thuis! Ja, helemaal goed. En dan daar staat nog iemand, daar zitten ze ook achter de televisie en dan roep je even, hallo papa's en mama's!
dat komt helemaal goed. Maar weet je, we hebben nog veel meer gedaan. Want we zijn de afgelopen weken wel heel druk met Sinterklaas. En Sinterklaas heeft natuurlijk een heel speciaal plekje. Weten jullie dat? Want waar slaapt Sinterklaas? Waar slaapt hij dit? Hij slaapt toch bij? Roepers? Het Pieterhuis. Pieterhuis? Niemand nog een andere, want hij slaapt hier in Dokkum ergens. Maar waar dan? Roepers? In het bed. In het bed, dat is wel goed natuurlijk. Maar, welk bed? Het is het bed in het gemeentehuis. En heel misschien krijgen wij een heel klein glimpje van dat bed van Sinterklaas. Zouden jullie dat bed willen zien? Ja. Een van onze verslaggevers is op pad geweest. Hendrikje Talsma ging naar de burgemeester toe en maakte het volgende filmpje. Kijk met ons mee. Nou, hallo jongens en famkes. Wij staan hier op de Ziel in Dokkum. Het is hier oersekoud, maar het is lekker warm bij je binnen en Sinterklaas is kreeg binnenkwam. Nou ben wij heel nieuwsgierig wat Sinterklaas sliept. En dat kunnen we natuurlijk maar aan één vreetje aan de burgemeester van Dokkum, mevrouw Waanders. Ja, goeiedag mevrouw Waanders. Goeiedag. Waar sliept Sinterklaas? Nou, Sinterklaas die sliept in het stadhuis. Dat wil ik graag zelfs ik. En wij vinden het altijd een hele eer om Sinterklaas die nachten bij u in het stadhuis te hebben. Ja, want het is wel heel bijzonder hè, dat Sinterklaas hier in Dokkum is. Zeker, wij gaan, ik krijg dat deze dag dan gaan we op het bordes. Nou, en daarna had Sinterklaas zelfs een hele drukke dag hier in deze gemeente Dongeradeel. En dan is er, jongens, hartstikke blij dat er hem dan op beurt kan hier in het stadhuis. Mooi, centraal in Dongeradeel, in de prachtige stad Dokkum. En ben je hem nou echt heel hard bezig geweest om het lekker mooi gezellig te maken in het skimmerke van Sinterklaas? Ja, vanzelfs, want het is maar één keer in het jaar hè, dat we dan zo'n bijzondere gast in het stadhuis hebben. Dus we zorgen ervoor dat het al je mooi skimmerke is. Er staat een mooi grut bed voor Sinterklaas en we zorgen ervoor dat er elke joen een lieds cadeautje op het kissen leidt van Sinterklaas. Oh, dat is echt mooi. Maar nou ga ik één vragen en ik denk dat alle jonkies en famkes het ook wel weten wel, of net jongens? Mag ik er even zien? Jawel, ja, dat mij wel. Dan gaan we even naar binnen tijdens het stadhuis en naar Boppen. En dan zullen we zien laten hoe dat eruit ziet. Maar dan gaan we dat even doen. Dan kom ik zelf bij je erop. Helemaal op paard. Naar dat prachtige bed van Sinterklaas. Wie is hoe dat bed wel de zien wil? Oh, maar er zijn een paar kinderen die kunnen geen Nederlands. Dus omdat Hendrikje dan weer in het Fries spreekt, dan ga ik gelijk automatisch in het Fries weer verder. Dus ik doe het in het Nederlands. Het bed van Sinterklaas. Wie zou het willen zien? Ja? Wie is er allemaal vanmiddag bij de intocht geweest? Wie is er geweest? En wie vond het spannend? Wie vond het echt heel spannend, zeg maar? Ja, wil jij eens naar me toe komen? Jij daar? Kom maar even bij. Ik wil even met je praten, want ja, als je daar vanmiddag bent geweest, dan moet ik daar even alles over weten. Kun je me vertellen hoe je... Ik weet niet wat dat is. Wat, de boot van Sinterklaas, heb je die niet gezien, de boot? Jawel. Hoe heet jij eigenlijk? Demi. Demi, hoe oud ben jij? 6. 6 jaar. Oh, ben je net zo oud als mij, dat komt allemaal goed. Maar heb jij dat vanmiddag ook allemaal gezien? Ja. Was het ook spannend, want die boot ging ineens andersom, hè? De andere kant op. Maar wat vond je van de boot van Sinterklaas? Mooi. Dat is een nieuwe boot, hè? Heel groot voorop. Wat stond daar ook alweer? De hele grote... Was dat een pakjes... Wat was dat? Een pakjesboot, hè? Pakjesboot 754 uit mijn hoofd. Dus er zijn wel heel veel pakjes dan, hè? Maar ga jij nou ook cadeautjes krijgen? Wat denk je? Ja. En heb jij je verlanglijstje al klaar? Nee. Nee? Maar als je nou een verlanglijstje hebt, hè? Wat staat er dan op? Een Barbiepop? Ja, maar ik krijg een Barbiepop. Die heb ik zelf in de krant nou uitgeknipt. Oh, oké.
waar ik mee kan make-uppen. Wat goed zeg. Geef even deze dame een groot applaus. Hè. Even een heel groot applaus. Wil ik nog één iemand even naar voren hebben? Wie was dat vanmiddag? Nou, kom er dan maar bij. Je zit ook zo lekker vooraan, dat is makkelijk, hè? Hoe heet jij? Elise. Oh, ben jij groot ineens? Ja. Of ik ben zo klein, dat kan natuurlijk ook. Ja. Maar hoe oud ben jij? 7. Wat vond jij nou het spannendste vanmiddag? Ik vond het spannendste dat die boot dat die omdraaide. En dat het dan wel goed kon. Dat dan wel goed komde. Ja, en toen hebben wij heel hard geschreeuwd natuurlijk om een Sinterklaasboot. Ja. En wat schreeuwden we ook alweer? Wat was het? Hallo Sinterklaas. Ja, Sinterklaas, deze kant op komen, deze kant op komen. En dan kwam het gelukkig toch goed, hè? Ja. Want dat hebben wij met ons allen gedaan. Elise, een groot applaus voor Elise nog even, hè? Helemaal goed. Helemaal goed. Wat zei je nou? Hij zei bij de opdracht dat je 5 was. Dat heb jij goed opgezien, ja. Ja, wat goed. Heel goed, heel slim. Maar denk je ook dat ik 5 ben dan? Ja. Ja, hoor ik heel veel. Maar even wat anders. Ik zei even wat anders. Kunnen jullie ook goed zingen? Echt waar? Echt waar? Kunnen jullie bijvoorbeeld zingen... even testen hoor. Sinterklaasje. Ja, die kennen jullie ook. Maar kunnen die kinderen dat thuis ook, vraag ik me af, hè? Dank u. Maar er zijn ook heel veel andere liedjes geschreven. En eentje die gaat over een hele enorme, grote boot. En weten jullie over welk liedje ik het dan heb? Ja of nee? Maar wacht even. Sigins komt er. Nou hebben wij natuurlijk een fantastische band staan. Dus we gaan het gewoon met z'n allen doen. En dan ben ik benieuwd hoe hard jullie kunnen meezingen op Sigins komt de stoomboot. Let op, daar gaan we. Komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe huppelt zijn paardje het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Iets aan te zingen, hè? Want hoe gaat het dan ook alweer? Iets met die knecht, toch? Ja? Oké, let op, daar gaan we, hè? Zijn knecht staat te lachen en roept ons reeds toe. Wie zoet is, krijgt lekkers, wie stout is de roe. Nou jullie. Oh lieve Sint-Nicolaas, kom ook eens bij mij. En rijd dan eens stilletjes ons huisje voorbij. Applaus voor jezelf, hey! Mensen die er ook zijn vandaag, dat zijn de vaders en de moeders. En dat is leuk, want we hebben een draagbare camera en dat maakt het altijd extra leuk. Dus ik ga even op zoek naar een paar papa's en naar een paar mama's die jullie hebben meegenomen. Ga ik even op zoek hoor, even op zoek. Wie kan ik zo snel vinden? Ach, helemaal vooraan. Dag mevrouw. Hallo, Wat is uw naam? Griet Holtrop. Giet Haltop, wat leuk zeg. Maar gaat u vanavond ook de schoen zetten? Tuurlijk. Tuurlijk. En ik vertrouw erop dat er ook wat in komt. Nou, Sinterklaas heeft namelijk gevraagd of ik even een paar schoenmaten wou opnemen. Dus als ik even mag, als u me even omhoog... Kunnen jullie me even helpen? Wat voor schoenmaat is dit? Schoenmaat 10, 11, 31, 12... Wat voor schoenmaat heeft u? 38. 38, dat is belangrijk natuurlijk. Hè. Ik ga ook even hier naartoe. Hallo mevrouw, gaat het goed met al die camera's? Want al die mensen willen dat thuis ook allemaal zien, dat zult u begrijpen. Wat is uw naam? Esther, Esther, hoe oud ben jij?
Ik ben 23. En je gelooft natuurlijk nog helemaal in Sinterklaas. Ja, tuurlijk. Hartstikke goed. Wat voor schoenmaat heb je? Ik heb maat 37. En wie is deze kleine ukkie die je hier voor je hebt? Dat is leuk, hè? Dit is Yannick. Oh, Yannick. Oh, Yannick, die denkt, ik laat het er even bij. Ik vind het wel goed. Dus gaan wij dat ook doen. Heb je er een beetje zin in? Ja, tuurlijk. Straks komt Sinterklaas binnen met al die pieten. Ja? Misschien dat er nog wel wat met jullie gaat gebeuren natuurlijk. Dus ik ook voor jullie natuurlijk heel veel plezier zometeen. Hè? Dus dat komt helemaal goed. Mag ik een groot applaus voor alle papa's en mama's die hier zijn? Alle papa's en mama's. Hartstikke leuk. Nou is het... het wordt allemaal wel steeds spannender. Vinden jullie ook niet? Ik vind het zo spannend. Ik vind het zo spannend als dit allemaal maar weer goed gaat komen. Sinterklaas, die boot. Eerst al die boot. Mag ik er tussendoor? Het lijkt ook leuk op de tv, hè? De mensen allemaal naar mijn rug zitten te kijken. Oh, het is wel spannend hoor. Spannend. Heel spannend. Maar, wie van jullie vindt het allerspannendst? Wie vindt het allerspannendst? Even kijken hoor. Wie? Wat? Joeke? Vind jij het zo spannend? Ik vind het ontzettend spannend, want ik weet niet zeker of ik wel lief ben geweest. Oh, ja, lief. Dat is wel het belangrijkste natuurlijk, hè. Het liefste. Maar misschien zit er al een zwarte Piet ergens in een hoek. Dus als we even met z'n allen gaan zoeken. Eerst in die hoek daar, Kinderen ook thuis, je weet nooit wat daar zit, hè. Je weet nooit wat er zit. Kijk even. Zien jullie een Piet? Nee? Oh, wacht even. Dan gaan we naar die hoek daar. Even zoeken. Nee, ook niet. Wacht. Misschien hier, misschien daar in dat kleine halletje, hier vooraan ook niet. Nee. Dat is allemaal zo spannend allemaal. Nee, ook niet. Maar, wat is nou... In deze hoek dan, achter het gordijn misschien. Nee, ook niet. Ja, Piet! Oh, Piet, kom erbij, Piet! Hallo, Piet! Hey, Piet, kom er even bij. De rest gaat even allemaal weer zitten, zodat iedereen het goed kan zien natuurlijk, hè? Hallo, Piet! Wat leuk dat je er al bent! Ja, Hoe gaat het met deze Piet? goed. Ik zit goed te kijken naar deze... Maar iets klopt niet met deze Piet. Wat dan? Ik weet het niet helemaal. Iets klopt nog steeds niet. Ik weet het niet. Misschien moet je even omdraaien. Misschien, ja, nog een rondje. Nog even iets verder. Is dit wel een Piet, jongens? Wel waar, dit is een echte Piet. Maar wacht even. Wat is dit nou? Wat is dit? Er zit een randje op. Hoe kan dat nou? Weet ik niet. Wat moeten we hier nou mee? Maar, wacht even. Ik weet natuurlijk het antwoord wel. Waar is Sinter? En als echte Pieten, die weten dat natuurlijk precies waar Piet is. Op de wc. Ja, dat kan natuurlijk ook gebeuren. Ook Sinterklaas moet natuurlijk wel eens... Maar goed, weet je wat we gaan doen? Want Sinterklaas is natuurlijk wel iemand die altijd wel een liedje wil horen voordat hij binnenkomt. Maar weten jullie welk liedje? Welke dan? Stoomboot. Maar, weet je wat Sinterklaas nog veel leuker vindt? Dat het een enorm groot feest is binnen, voordat Sinterklaas echt binnen wil komen. Maar kunnen jullie feest vieren? Ja! Oké, ga midden in die zaal staan. Ga allemaal staan, want dan weet ik daar wel een liedje op. Want al ben je groot, of ben je klein, of er ergens tussenin, wij vieren... Oké, maar die gaan we nog niet doen hoor.
Want dat feest vieren, dat wil ik wel. Maar dat feestje, daar zijn we nog niet aan toe. Maar ik heb wel een ander liedje. En wij gaan op zoek naar degene die het mooist kan dansen hier in de zaal. Maar dan wil ik wel al die handen zien. Hè. Dus we gaan gewoon even een liedje opzetten. En kinderen thuis, waar zijn jullie? Ja, daar. Betekent ook dat jullie moeten gaan staan. Hè? Dus ga even staan. En ook jullie dansen natuurlijk mee. En dan zometeen gaan we Sinterklaas natuurlijk heel hard binnen zingen. Nou, dat komt dan helemaal goed. Maar eerst even heel goed bewegen dat we er helemaal klaar voor zijn. En dat doen we gewoon met dit liedje. Let op, daar gaan we. Welkom! Nee. Want de Cool Kids Party komt straks zelf hoogst persoonlijk nog langs. Dus wij doen gewoon de boten Anna, dat is van de gebroeders. Dat is een liedje, dat gaat ook over een boot. Dat komt dan toch deze kant op. En dan gaan we het gewoon proberen of jullie een beetje heel goed kunnen dansen. Ik ben benieuwd, daar gaan we. Een mooie boot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. Nou, die twee handen de lucht in. En we gaan een wedstrijdje hoog springen. Dan gaan we springen. Een mooie boot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. En neemt voor alle kinderen cadeautjes. Zwaaien. En hij heeft hele coole pieten op zijn boot. Rondje maken. Een stuk de 100 jaar, zijn boot die is zo groot. Wow. Hij is niet geel en niet groen en niet rood. Hij is te groot en past niet achter in de sloot. Zwaaien. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Wauw, gaat goed hoor. Met cadeautjes, oh hij is zo lekker. En laat het vooral zien aan de mensen achter de camera's, hè, dat je heel goed kan dansen. En ik zie jullie hoor, ook daar thuis. Gaat goed zo, daar gaan we. 2 handen en zwaai. Oh, dat gaat goed hoor. En als het feest dan echt is begonnen, dan gaan we Sinterklaas binnen zingen. Hè? Dus het moet nog wel een grote feest worden. Jullie ook, springen! Wauw! Rondje! Kunnen jullie ook zingen? Een mooie boot. Ja, Sinterklaas die heeft zo'n hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Zwaaien! Oh, ieder jaar dan komt de Sint naar Nederland. Wauw! En neemt de Pieten mee zo van het Spaanse strand. Goed hoor, Hij brengt cadeautjes in de nachten. Het is zover, ik kan al bijna niet meer wachten. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. Komt hij weer hè? En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. En hij heeft hele coole pieten op zijn boot. Een stuk de 100 jaar, zijn boot die is zo groot. Hij is niet geel en niet groen en niet rood. Hij is te groot, hij past niet achter in de sloot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren over de zee. Schudden! En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Wie vindt het spannend? Ja, wie vindt het super spannend? De broek is afgezakt.
Er staan allemaal camera's op. Je weet nooit wat je allemaal thuis ziet. Maar dat mag allemaal vandaag, hè. Vandaag is het een speciale dag, want Sinterklaas is weer binnengekomen. Vanmiddag al in Dokkum op een hele mooie, sfeervolle manier. Waar het bijna fout ging, want de boot ging bijna weer terug naar Spanje. Maar gelukkig hebben wij zoveel geluid kunnen maken dat het allemaal niet ging gebeuren. Maar de vraag is, zou Sinterklaas al binnen zijn? Ik zie nog nergens een deur opengaan. Ik zie daar achter in de hoek nog steeds geen Zwarte Piet. Willen jullie nog even meekijken? Zien jullie daar een Piet? Kinderen thuis, waar zijn jullie? Oh, daar. Zoek ook even in jullie eigen hoeken. Wie weet, je weet nooit. Misschien komt er ineens een Piet binnenlopen. Je weet het nooit. Kan van alles gebeuren. Van alles. Even kijken. Daar was geen Piet, hè? Daar ook niet? Nee, daar ook niet. Ja, maar natuurlijk een echte Piet moet ik natuurlijk hebben. Hè? Maar hoe kunnen we nou Sinterklaas op een mooie manier binnenhalen? Wie kan me daarbij helpen? Wat voor liedje zouden we moeten zingen? Wat voor liedje? Kun jij me helpen? Wat voor liedje dan? Kom eens naar voren. Kom er even bij. Ben ik even benieuwd of jij me goed kan helpen dan hierbij. Kom dan maar bij. Hoe heet jij? Sanne. Hoi Sanne. Wat voor liedjes zou nou goed zijn om voor Sinterklaas te zingen als die binnenkomt? Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht. Moet ik even vragen, hebben jullie die toevallig? Heb ik wel mee, ja zeker wel. Ja, dat is een goed idee zeg. Dat is wel een goed idee. Maar kunnen jullie die wel zingen eigenlijk? Zullen we eens even oefenen, Hans? We kunnen best even oefenen, ja. Voordat Sinterklaas dan echt binnenkomt, kunnen we even een klein beetje oefenen of dat goed gaat. Hè? Goed. Kinderen thuis, geldt dus ook voor jullie, hè? Geldt ook voor jullie. Zing zo hard mogelijk mee. Daar gaan we. Daar gaat hij hoor, komt. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u wel even tijd. Wacht. Ja. Weet je hoe iedereen staat? Jawel, ik zie het. Sinterklaas die komt zo nooit hoor. Die staat gewoon zo. Iedereen staat zo. Ja, maar de kinderen thuis deden wel goed mee, zag ik hoor. Ja. Helemaal goed hoor. Helemaal goed. Maar het moet natuurlijk wel swingend zijn hè. Het moet swingend zijn. Dus gaan we het nog een keer doen. Okay. En dan heel hard zingen. En natuurlijk een heel klein beetje dansen. En ben ik nieuwsgierig of wij dit met elkaar voor elkaar kunnen krijgen. Let op, daar gaan we. Komt ie hoor. Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u nog even tijd, voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom dan nog even bij ons aan en laat je paardje maar buiten staan. Schudden we die handen. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Zingen! En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen. Springen en zingen! Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u nog even tijd, voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom dan nog even bij ons aan en laat je paardje maar buiten staan. Komt-ie! En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen. Sinterklaas moet het horen! En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen. Springen en zingen! Sinterklaasje, kom maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even recht. Misschien heeft u nog even tijd, voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom dan maar even bij ons staan en laat je paard
laat je maar buiten staan. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. En we zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen stoute kinderen bij. Sinterklaas is binnen! Oh, dag Sinterklaas, dag Sinterklaas. Gaan jullie van het podium af, jongens? Dat iedereen het goed kan zien, hè? Dat is wel belangrijk voor al die jongens en meisjes die ook thuis zitten te kijken. Dag Sinterklaas, ik ga u de hand geven. Dag meneer Hans. Hoe gaat het met u, Sinterklaas? Vermoeid. Vermoeid? Vermoeid. Ja, want oh ja, hebben jullie dat meegekregen? Er was wel iets heel spannends vandaag. Want er is iets gebeurd met het paard van Sinterklaas. Ga lekker zitten, jongens. Ga lekker zitten en luister goed. Want Sinterklaas, ik heb een microfoon voor u meegenomen. En ook voor de hoofdpiet, dus dat is extra mooi natuurlijk. Want Sinterklaas, vertel nou eens even wat er vandaag gebeurde met Americo. Nou, kijk, dat zit zo. Jullie weten natuurlijk allemaal dat de landelijke intocht was in Groningen. Groningen, ja, Groningen. En van Groningen naar Dokkum, nou, dat is denk ik wel 70 kilometer. Kan je natuurlijk niet van Americo verwachten dat hij lopend even snel naar Dokkum gaat. Of wel soms. Nee. Echt niet? Dus die zou in een speciale auto waarmee je paarden vervoert, hier naar Dokkum gebracht worden. En bij het instappen verstapt hij zich een beetje. En dat noemen wij kreupel. Wie weet wat kreupel is? Wie kan dat laten zien misschien? Ja, wie kan dat voordoen? Hoe ben je kreupel? Is dat niet ongeveer zo? Dat je... Meneer Hans, als u zo kreupel bent, ja? Dan kunt u de intocht niet doen. Oh, dus iets minder kreupel is. Nee. U bent niet kreupel, u speelt dat alleen. Oh ja, nee, dat is waar. Dat is waar. Ja. Ja. Applausje voor meneer Hans. Maar fijn, en dat doet dus ontzettend veel pijn. En toen hebben we gezegd, nou, dan doen we Americo maar in een stal, dat hij goed kan uitrusten en weer beter worden. En dan hopen we dat hij er volgend jaar bij is. Nou, dat denk ik wel, toch of niet? Ja. Sinterklaas. Hebben ze hem erg gemist, meneer Hans? Wie heeft Americo gemist? Best wel veel, Sinterklaas. Ja. Dat had ik wel gedacht. Nou is het wel zo, Sinterklaas, u bent binnen, maar er zitten ook heel veel kinderen daar thuis te kijken. Daar. Misschien dat u ook daar nog even wat tegen wil zeggen. Daar. Ja, het is achter de camera. Oh, dat rode lampje daar. Ja, daar zitten ze in. Ja, daar. Ja. Nou, kinderen, hartelijk welkom hier. En, de meesten die zullen vanmiddag ook wel bij de intocht geweest zijn. En anders op de televisie gezien. Maar ik vind het heel leuk dat jullie erbij zijn. En kunnen ze ook contact met ons hebben via de telefoon of zo? Wij hebben inderdaad contact gehad. Goed dat u het zegt, Sinterklaas. Want ergens hebben wij een briefje met allemaal vragen die gemaild zijn. Maar ook met allemaal vragen van jullie. En die gaan we dat zeker even behandelen in een rubriek. Dat hebben wij genoemd. Vraag het aan Sinterklaas. Leuk hè, Sinterklaas? Dat is wel leuk. Erg leuk, erg leuk. Dat dacht ik. Nou, misschien zit er ook wel een vraag voor Zwarte Piet tussen. Je weet het niet. Ik heb de vragen natuurlijk zelf nog niet gezien. Sterker nog, mijn regie die gaat ze nog allemaal brengen, zelfs de vragen. Maar Sinterklaas, maar dat is ook helemaal geen punt, meneer Hans. Want de Zwarte Pieten die moeten alles voor mij weten. Dus veel vragen zal ik aan hun door moeten spelen. Oh, dat vind ik wel een goeie inderdaad. Dat is wel een goeie. Maar we hebben nog veel meer Sinterklaas. Want we hebben zelfs een Sinterklaas quiz hebben we meegenomen. En dan denkt u dat het dan klaar is? Nee, nog lang nog niet. Want we hebben nog speciale optredens. Bijvoorbeeld van de Cool Kids Party. We hebben vanmiddag een feestje vierd. Dat gaan we gewoon nog een keer doen. Dus dat is wel leuk. En Sinterklaas. En dat is misschien nog leuker. Want we zijn...
Ik laat me even uitleggen wat Cool Kids Party is. Ja, dat begrijp ik, Sinterklaas. Maar redelijk uitgelegd. Ja? Ja? Ja. Ik ben wel benieuwd hoe dan. Maar dat ga ik hoofdpiet ook nog wel eens even vragen hoe dat dan zit. Maar weet je wat ook leuk is? We hebben net al het eerste filmpje gezien van Hendrikje Talsma. Hendrikje Talsma was op pad naar het gemeentehuis. En die zocht daarop het bed van Sinterklaas. En wij hopen natuurlijk allemaal dat we een glimp kunnen zien van het bed van Sinterklaas, of niet? Maar de vraag is of ons dat gelukt is. En Sinterklaas, we hebben een heel groot scherm voor u meegenomen. U kunt het bekijken. Want wie weet... Ja, burgemeester, dit is hem. De trap die naar boven naar het huis van Sinterklaas gaat. Dat klopt. Hier gaan we naar boven. Hoe oud is deze trap? Want die ziet er heel erg oud uit. Nou, ik denk al, en misschien dat er wat reparaties geweest had op de deklaag, maar de trap zelfs, en dat is ook aan de stien, die is zo oud als het stedhuis zelfs. Dus misschien wel ouder dan Sinterklaas? Nou, dat weet ik eens net. Maar dat zullen we Sinterklaas eens vragen, Marta. Hoe oud Sinterklaas is, dat weet ik eens net. Nou, jonkjes en famkes, had je dat nou zo'n Sinterklaas vreed, hoe oud dat Sinterklaas is? Dat zou wel mooi wezen. Dan gaan wij naar boven daar. Sinterklaas die brengt soms heel veel speculaas en altijd in galop. Hop, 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 hop. Nou, dit is het dus, hè? De kamer van Sinterklaas. Dit is de slaapkamer van Sinterklaas. Ze zijn nog wat waande met de inrichting. Maar misschien dat we even om de doorsjen kennen, want Sinterklaas die houdt vanzelfs van een heel beetje privacy. Hij is van alle band in Nederland, maar als er dan jongens op bed gaat, dan is het fijn dat hij toch even zijn eigen ruimte had. Maar we kunnen wel even om de doorsjen. Dan kunnen we even zien wat voor uitzicht dat Sinterklaas had. Zien we dat wel? Dan gaan we net naar het bed voor Sinterklaas zien, want dat hoe de bandjes net te weten. Nee, wij joggen alleen nog eens om de door, om te zien hoe het eruit zocht. Doen we dat. Nou Jan, deze grutte door. Zit wel een klapje? Sinterklaas is er nou net, hè? Hoe weet ik net onder het klapje? Nee, toch? Zeg, ik even naar binnen. Jan, we gaan naar binnen. Jan is de cameraman, jonkjes en famkes. Wauw, dit is wel mooi. Dit is heel erg mooi, hier. Burgemeester, wat zit je voor bijzonders op een wand? Dat is goudbehang. En dat is 2 vliegen, dat nog helemaal is dat repareerd. En dat is speciaal, net uit Spanje, maar uit Groot-Brittannië, uit Engeland is er inkomen, die dat helemaal repareerd had. Dus dat is helemaal weer op waarde. En vanzelfs de mooie schilderijen die er hingen. Een mooie tapijt op een vlier. En daarvoor zelfs het mooie bed, het grote bed van Sinterklaas. Maar dat lieten we even zagen. Dus Sinterklaas slaapt eigenlijk in een gouden kamer. Ja, in ieder geval met goud op de morgen. Maar Sinterklaas had zelfs helemaal geen ijs in hier. Het is een heel sober man, maar wij vinden dat hij het zat druk in deze tijd van het jaar. Dat wij wel een beetje verwennen maaien. Nou, heel erg fijn dat wij weer zien mochten in het huis van Sinterklaas. Dankjewel, burgemeester. Graag gedaan. En die beste Sinterklaas die brengt soms heel veel speculaas en altijd in galop. Hop, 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 hop. Weer niet dat bed van Sinterklaas gezien. Dat is jammer, hè? Kennisquiz. Wij hebben een hele leuke quiz in elkaar gezet. Sinterklaas, ik zou het fijn vinden als u erbij komt staan. We hebben hier even heel snel een tafel neergezet. Met 2 prachtige, mooie bellen. En die bellen, daar moeten wij natuurlijk nog 2 mensen achter vragen. En nou weet ik dat toevallig hier een aantal juffen aanwezig zijn van een aantal scholen. En ik weet onder meer, zouden jullie ga maar naar beneden jongens, dan haal ik de juffen er even bij. Ik ben op zoek naar de juffen, of 1 juf van de burgerschool, niet Eva. Ik weet dat ze er is ergens, maar kunnen jullie wijzen? Volgens mij staat ze daar. Ja, zou u erbij willen komen? We zouden het hartstikke leuk vinden. Geef er even een groot applaus, dames en heren.
Sinterklaas geeft ook even een hand. En nou weet ik dat we ergens nog een juf binnen hebben. En als het mij goed verteld is dat van de Groen Verprinkster. Heb ik dat goed? Moet ik even kijken waar dat is en wie dat is. Ach, ik had u net al bij de schoen natuurlijk. Hè. Dus, komt u ook mee naar voren? Ik ben de naam alweer kwijt, daar ben ik zo goed in. Mevrouw, u mag hier gaan staan. Sinterklaas, komt u er tussenin staan? Dat zou ik wel leuk vinden. En natuurlijk de hoofdpiet er ook bij. Want dan kan Sinterklaas natuurlijk zelf de vragen beoordelen. Of het fout, of het goed, of het niet goed is, of wat anders. En eerst even snel... Oh ja, de strijdbijl is nog niet... Ik zet hem even neer. Nog één keer de naam. Oh ja, dat is belangrijk. Hè? Griet Holtrop. Griet Holtrop was het. En wat is uw naam? Juffroni. Juffroni en... hoe? Juf Griet. Juf Griet. Juf Griet. En Juf Griet. Mag ik voor deze beiden even een groot applaus alvast? En wij gaan ze eens even aan de tand voelen. En dat het leuk is, want Sinterklaas en Hoofdpiet die kunnen straks bepalen of het ook daadwerkelijk echt goed is. Of misschien hebben wij het wel fout. Je weet natuurlijk nooit hoe dit loopt. We hebben een paar vragen op een rij gezet. Een stuk of 300 vragen. Valt allemaal best mee. Daar komen we vanmiddag nog wel door. Komt helemaal goed. Het zijn een paar vragen die we even aan de... Als je het nou weet, dan is de bedoeling even bellen. Dat we weten. Hè? Iemand weet het. Kinderen... Als nou, wie is voor juf Griet? Wie is voor juf Griet? Ja? Maar dan moet je, als het nou goed heeft, moet je wel heel hard juichen natuurlijk. Hè? Dus stel dat ze het goed heeft. En wie was er voor juf Froni? Froni, hè? Zeg ik het goed, hè? Ja? Ook dan, hè, als het goed heeft, natuurlijk heel hard juichen. En Sinterklaas, doet u maar gewoon mee. Als u denkt van, nou, die gaat nergens over, dan moet u het maar zeggen. Maar de eerste vraag, we gaan het ook een beetje spannend maken bij de muziek, let op. De eerste vraag is, waar komt het woord goed heiligman vandaan? Oh, juffrouw, ja, maar gelukkig heb ik A, B, C of D. Dus dat is makkelijk. Want dat was al fout. Oké. Komt het van de goede huwelijksman? Is het B, de tegenpool van de schijnheiligman Santa Claus? Is het C, een pauselijke titel? Of D, is het van de vrome weldoener? Ja, dit was het goede. D is goed! Sneller erbij, hè? Ja, dat is ook wel. Is ook niet helemaal eerlijk, hè? Nee, is dat zo? Nee, zij heet Froni, dus zij weet dat. Oh, ja, dat is natuurlijk ook Froni, zo. vrome. De vragen staan natuurlijk ook achter op het scherm. Daar kunt u ook gebruik van maken. Dus dat is ook makkelijk natuurlijk. Hè? Want de tweede vraag, ik wil al zo snel. Zwarte Piet is zo zwart. Omdat A, hij zich nooit wast. B, uit Spanje komt. C, omdat hij door de schoorsteen moet kruipen. Of D, pas als ik klaar ben. Of D, omdat de Zwarte Piet uit Afrika komt. Wie was als eerste? Ja? Juf Griet? C, omdat hij door de schoorsteen kruipt. Sinterklaas of Hoofdpiet, is dat juist? Ja, ik denk toch echt wel dat antwoord C het goede antwoord is. Dit is de vraag waar wij als regie nog heel veel twijfel over hebben. Dus Sinterklaas gaat echt het goede antwoord geven, denk ik. Zwarte Piet wordt namelijk in Duitsland heel anders genoemd. Maar hoe? Is dat de kinderfresser? Is dat de Schwarzen Pieter? Is dat de Pietenman? Of is dat de Schwarzen Knecht? C. C, de Pietenman. Sinterklaas, mag ik het aan u vragen? In Duitsland wordt... Oh, stel. Dat is het. Ja. In Duitsland wordt Zwarte Piet helemaal niet genoemd, want daar komen wij niet. Slechte vraag. Die regie ook van ons. Hè? Hoppatee. Next. Volgende. Oké. Chocolademunten zijn. Let op, dit is wel leuk hoor. A, is dat een symbool voor de rijkdom van Sinterklaas? Is dat B, symbool voor de bruidschat? Is dat C, bedoeld om de kinderen de waarde van geld te leren? Of D, om mee te betalen in de supermarkt? Juf Griet. C. C, bedoeld om de kinderen het waarde van geld te leren. Sinterklaas,
Mag ik het u vragen? Of zal ik even... Want ik heb de geschiedenisboeken erop op nageslagen. Als het goed is, Sinterklaas die herstelt me wel weer als het weer fout is. Dat doen wij wel vaker. Het is namelijk een heel bekende legende van Sinterklaas. Die vertelt dat hij 's nachts stiekem goudstukken naar binnen gooide in een groot paleis. Om te voorkomen dat van een andere vader, de dochter... niet weggestuurd werd om hele rare dingen met andere mannen te doen. Dat was heel vroeger zo, maar is dat juist? Microfoon, Sinterklaas, want dan kunnen we het goed horen natuurlijk. Het schijnt een legende te zijn. Dat is al zo lang geleden, meneer Hans, dat ik van iemand uit het onderwijs het antwoord om de waarde van geld te leren beter vind. In dat geval, dan heb je het goed. Helemaal goed, helemaal goed. Bonne, bonne, bonne. Een liedje wat we allemaal kennen. Dat slaat ergens op. Dat heeft ergens mee te maken. Heeft dat met bonne, bonne, bonne van een bekeuring te maken? Of komt dat van het Franse woord goed? Dat heet bon. Of komt van bonbons. Kan natuurlijk ook. Lekker, hè? Chocola. Of D. Omdat voor kinderen die niet lief zijn geweest. Bonne, bonne, bonne. Wie was het? Alweer? Oh, juf Griet. Ik denk C. Je denkt C. Dat komt van bonbons, denkt juf Griet. Dan is het B. Want de letter. Ja, dat is jammer. Hè. Ze staan ook allemaal op het scherm natuurlijk. Hè, maar we begrijpen het. Hè, maar... Meneer Hans, ja, ik vind dat u de notaris moet raadplegen. Notaris. Er is een letter genoemd. En als die eenmaal genoemd is, dan is die genoemd. Nou, ik heb het een keer... Ik ga het even... Wij hebben regiemensen die zitten in de studio hiernaast. Dan ga ik even vragen. Zo. Nou, regie, zeg het maar. Is het goed of is het fout? Ik krijg echt te horen, het is fout, het is antwoord B. Vraag 6. We hebben nog 4 vraagjes. We proberen er wat snel doorheen te gaan. De naam speculaas, waar komt dat van? Komt dat van eten? Komt het van speculeren of gokken? Heeft het te maken met een speculator? Of heeft het met geld te maken? Froni. Eten. Je denkt echt met eten. Ja? Het Latijnse woord voor speculator is eigenlijk hij die alles ziet. Dus het komt van het woord speculator. Ook fout. Sinterklaas komt oorspronkelijk niet uit Spanje, maar waar komt hij wel vandaan? Ja, daar hoef ik geen multiple question meer voor te maken. Maar wie was nou eerder? Wie stemt voor juf Griet? Wie stemt voor juf Froni? Ja, zie je wel. Als jullie nou allebei tegelijk roepen, 3, 2, 1. Turkije is het goede antwoord. Sinterklaas die heeft wat op het hoofd zitten. Een mijter. Maar, wat is dat? Is dat een bisschoppelijk hoofddeksel? Is dat een B, kroon van de paus? Is dat een C, een muts met banden? Of is dat D, een hoofdverwarmer? Dat was alweer bijna tegelijk. Ja, dat was wel... Ik kon het niet zien. Nee, hoofdpiet. Ja. Wacht. Wij hebben mannen van de techniek, die houden erbij, maar er zit een draadje aan. En dat komt weer allemaal op de andere kant. En dan weten wij... Ja, een doorzichtig draadje. Ik ga even de techniek vragen. Wie was eerder? Froni was eerder. Het draadje was net iets sneller, denk ik. Wat is het goede antwoord? A, een bisschoppelijk hoofddeksel. Sinterklaas, is dat goed? Helemaal goed. Nog twee vragen. Wat zegt u? Hoeveel staat het? Even naar de regie hoor. Even regie vragen. Regie, hoeveel staat het? Het staat... Wat zeg je nou? Ze hebben ruzie hiernaast. 4-3 hoor ik. 4 voor Griet en 3 voor Froni. Oké, let op. Wie is de presentatrice van het presentator van het Jeugdjournaal? Is dat Suzanne Kunzelaar? Is dat Evelien Bos? Is dat Duwtje Blok? Of is dat Jochem van Gelder? Ja, dat was Froni, dat zag ik.
Duwtje blok is goed. Ja. Oké, nou wordt het spannend hoor. Nou wordt het spannend. Staat dus? Hoeveel staat het nu? 4-4. Nou maken we het echt spannend, hè? Oké. Wat is het gebruikelijke nummer? Let goed op. Wat is het landelijke nummer van de pakjesboot? Ik doe een gok. Nou dan ga ik ook niet voorlezen wat het is. Zeg het maar. Pakjesboot 12. Dat is goed! En daarmee hebben wij een winnaar voor de quiz. Mag ik een groot applaus voor juf Griet? Helemaal goed. Maar eigenlijk ben je allemaal winnaar als je natuurlijk al in het spel meedoet. Sinterklaas, leuk spel hè, zo. Oh jee. Ja, kijk, een hele handvol met pepernoten. Die gaan natuurlijk mee natuurlijk. Hartstikke goed. Even kijken. Wat was het schema? Het is een heel schema. Sinterklaas, helemaal goed. Mag ik voor de beide leden nog een enorm groot applaus. Juf Froni en juf Griet. Gaat u... Ja, zoek een plekje. Probeer er ergens tussendoor te kruipen. Zouden jullie even willen gaan zitten op de grond? Alle belletjes op een rij, zeg. Potjan Dikkie. Ik heb geen idee van wie die bril was, Sinterklaas. Heeft hij dat niet gezien? Mag ik een belletje geven? Volgens mij van juf Froni de bril. Ja, komt helemaal goed. Sinterklaas. Zeg het eens. Ik neem u, want het gaat allemaal natuurlijk heel snel met zo'n quiz allemaal. Het zijn allemaal wel vragen. Wel goed dat u erbij was en met dat grote boek ook, want anders had het helemaal fout gegaan met een paar van die vragen natuurlijk. Dus, Dat denk ik ook, ja. ja. Sinterklaas, ik heb een vraag voor u. Jongens en meiden, zouden jullie op de grond willen gaan zitten en even van het podium af, want dat is voor de kinderen die ook thuis zitten. Dag kinderen. En die willen ook alles meekrijgen natuurlijk, hè? Dat is belangrijk. Sinterklaas, hoe doet u nou uw voorwerk met alle kinderen? Hoe doet u dat? Hoe weet u nou of iemand lief was geweest, stout is geweest? Of, maar hoe komt het daar terecht? Meneer Hans. Ja, Sinterklaas. Dat is heel makkelijk. Makkelijk? Ja. Zonder naar jouw leeftijd te vragen, 6 mag jaar, ik hè? aannemen dat jij volwassen bent. Ja, Sinterklaas, dat klopt. Sinterklaas. Jij behoort dus in kindertaal tot de grote mensen. Nou, ik denk wel dat ik daarbij pas. Ja, dat Ja. denk ik ook wel. Ja, Sinterklaas. In tegenstelling tot grote mensen heb je ook kleine mensen. Die hoeven niet klein van stuk te zijn, ja. Maar die zijn nog in die periode, die tijd van hun leven, dat ze alles nog moeten leren. Oké. Ja. Ja. En nu is het zo dat er wel eens gezegd wordt dat kinderen stout zijn, maar eigenlijk is dat niet zo. Dat is iets dat heeft te maken met dat leren. En stout zijn alleen de grote mensen die kinderen, als ze iets doen wat eigenlijk anders zou moeten, niet leren hoe het wel moet. Dus dat stout zijn is eigenlijk niet echt stout, maar is een leerproces. En in dat leerproces hebben volwassen mensen zoals jij een taak. Neem eenvoudig, we hebben het vanmiddag nog genoemd. Als ik vroeger heel klein was... Sinterklaas ook zo klein. Ja. Had ik nog geen mijter op. En ik kreeg een snoepje. En in die tijd had je snoepjes. Daar zat zo'n papiertje onder. Ja, wat doe je? Het snoepje eet je op en het papiertje gooi je weg. En dan zijn die ouders ervoor om jou te leren dat je dat papiertje eigenlijk niet weg moet gooien, maar bij je moet houden totdat je een prullenbak of zo ziet. Kijk. Nou, en dat is het nou. Dus, meneer Hans, te zeggen dat wij kijken welke kinderen stout zijn, nee, dus dat staat ook niet in dat boek.
Het gaat alleen om het leren. En om dat leren een beetje in de gaten te houden, hebben de Pieten overal een luisterend oor. En dat zijn de mensen. Dat zijn van die oren die kun je dan afdoen en die kun je dan ergens opplakken of zo. Zoiets kan ik mij voorstellen van iemand die zich met geluidstechniek bezighoudt. Oh ja. Maar zo werkt het dus niet. Ze horen gewoon met hun eigen oren, maar weten waar ze naar moeten luisteren. Ja, je weet het nooit. Snap je het nou? Ja, ik snap het helemaal. Ik moet nog heel veel leren, heb ik net gemerkt. Ik heb allemaal Sommige volwassenen moeten nog veel leren, ja. Dat is ook waar, Dat is dan een tekortkoming geweest in de tijd dat zij kleine mensen waren. Maar dat is nou de reden, want Sinterklaas, wij dachten, wij willen u graag een handje helpen. Wij hebben namelijk een verslaggeefster op pad gestuurd naar Kolm. En die heeft daar alvast wat voorwerk voor u gedaan. Dus ik wil u vragen, gaat u even zitten en kijk met ons mee. Stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Lief geweest dit jaar? Heel soms wel, heel soms niet, ik weet niet. Ja. Ja, ik ben ook super lief geweest. Ik krijg bijna altijd cadeautjes van Sinterklaas, dus daarom vind ik hem altijd super lief. Ik heb soms ruzie met mijn zusje en ook wel eens met anderen. Maar ja, over het algemeen ben ik wel lief. Ja. Ik denk het wel. Ik ben heel erg lief geweest. Ja. Ja. Kunnen jullie ook vertellen wie Sinterklaas is? Ja, het is een man en wel een oude man. En hij heeft een staf en hij heeft een hoed en hij heeft een paard, van alles. Sinterklaas is lief. En hij heeft een mijter met een kruisje erop. Sinterklaas is een man. Met een rode mantel en met een rode hoed. En Sinterklaas die is super lief. Hij geeft ons bijna altijd superveel cadeautjes. Hij heeft een baardtrekker aan zijn haar vastzitten. Hij heeft een baard. Hij heeft krulletjes. Hij komt uit Spanje en dan komt hij met de boot hier naartoe. Ja, allemaal kinderen uit Kolm, Sinterklaas. Ik dacht, we doen wat voorwerk voor u. Leuk, hè? En waarom ben je naar Kolm gegaan? Ja, ik denk, we zitten hier natuurlijk nou in Dokkum, dus we moeten een paar mensen, bij kinderen ook uit de regio opzoeken. Dus we dachten, we gaan ook even in Kolm kijken. Het was dus niet omdat je verwachtte dat in Kolm allemaal stoute kinderen zouden wonen. Nee. Want kijk, niet, nee. dat zou nou stout geweest zijn. Ja, nee, maar en deze kinderen die laten duidelijk blijken dat ze precies begrijpen waar het om gaat. Ja, zo is het ook weer. Mag ik een applaus voor de kinderen daar in Kolm, want ze hebben het fantastisch gedaan. Sinterklaas, is er nou ook iets opgevallen toevallig toen u met de boot naar binnen vaarde? Heeft u toevallig... Nou, wat mij opviel, dat was dat de Dokkumerdiep nodig eens een keer gebaggerd moest worden. Nou, ze zitten vast te kijken, daar, de mensen van de gemeente. Dus volgend jaar... Nee, maar de burgemeester heeft het al toegezegd. Ja, dat is ook zo. Ja, dat is ook zo. Nou, ik ben benieuwd hoe ze dat gaan doen met de schep. Want heeft u mij ook gezien met iets moois? Nou, dat zal ik je vertellen. Of dat nou mooi was, dat weet ik niet. Maar ik miste die mooie jas van jou. Ja, ik denk, ik doe het eens een keer anders. Ik denk, doe ik een keer een blauwe jas aan. Ik denk, dat is een keer... want anders sta ik altijd naast u en dan kijken ze mij aan en zeggen ze... Hallo, Sinterklaas, roepen ze dan. En dan ben ik helemaal niet Sinterklaas. Maar dat komt door dat rode pak dan. Is dat zo? Ja, hè? Toch? Ja, zie je wel. Zie je wel. Zeg, Hans. Ja? Ga jij je nou niks verbeelden?
Zo'n mooie baard als ik heb je toch niet? Ik ga er wel voor sparen, denk ik. Misschien lukt dat me ooit een keer. Nou, misschien ruilen we dan nog eens een keer, hè? Oh, dat zou ook kunnen. Maar let wel, dan moet je eerst wel 40 jaar het klooster in. Heeft u dat ook gedaan, Sinterklaas? Ja, vast en zeker. Wel zeker, wel zeker. Maar wij hebben heel veel kinderen gevraagd in Dokkum om hulppietje te zijn. Heeft u dat gezien? Geweldig. Was mooi, hè? Geweldig. Wie was er nog meer hulppietje vandaag hier in Dokkum? Wie was er nog meer? Oh, wacht, ik hoor je niet. Doet hij niet meer? Nou doet hij het wel. Hey, kijk, ze zit hier op het podium hiervoor. Oh ja, dat is ook zo. Mooie... Kijk daar zit er nog een. En wie is er nog meer als hulppietje? Ja, dat zijn de echte Pieten. Nee, dat is een echte Piet die veel helpt, hè? Kijk, dat halen ze een beetje door elkaar, maar dat hindert niks. Ze hebben hele goede Pieten. Maar weet je, Sinterklaas, we hebben namelijk een liedje, want eigenlijk maakt het niet uit, toch? Als je nou een beetje zo bent, als een beetje een witte Piet, of een beetje een zwarte Piet, of natuurlijk een echte zwarte Piet. We zijn toch allemaal gelijk? Daar gaat het om. We zijn toch allemaal... Je mag echt zo zeggen van, je mag er zijn, of niet? Of het nou ik ben, jij bent, of jij, of jij, of jij, of jij, of jij. Maakt ons niet uit. Kijk, meneer Hans. Ja, Sinterklaas. Er zijn vragen die gesteld kunnen worden. Oké. Maar er zijn ook dingen die zijn zo logisch dat je daar eigenlijk maar geen vraag aan moet wijden. Dat is ook wel weer. Dat is misschien wel goed. Maar wij hebben wel een leuk liedje meegenomen. Dat heeft met iedereen te maken. Oh, maar dat horen we graag. Dat horen we graag, dat dacht ik al. Pieten, dat horen we graag. En wij hebben daar... Kennen onze Pieten dat ook, dat liedje? Dat denk ik wel namelijk. Ik wil ze eerst even op het podium halen. Mag even Pietenkoortje. Oh, Pietenkoortje. Ja, ga ik even hier op kan natuurlijk. Ik bedoelde de Cool Kids Party, Sinterklaas. Want daar is iemand, mag ik een groot applaus voor. Pieter Meindertsma. Geef hem een groot applaus. Ik kan maar één ding zeggen, Hans. Wie ik? Ik hoor je nog niet, Pieter, maar ik weet zeker dat onze techniekmannen daar heel druk mee bezig zijn. Want roep eens heel hard, wie ik? Ja, ik. Nee, wie ik natuurlijk, hè. Nog een keer. Wie ik? Ja. Ja, potzendikkie zeg, hoe kan dat nou? Als we het nou anders roepen, doet die microfoon het al voor jou? Even testen. Ja, zeker. Ja, kijk eens even. Oh, heel goed. Dan gaan we even proberen, hoor. Je mag er zijn. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij had je zeker niet gedacht. Ja, jij Je hoort er helemaal bij. Ja, jij. Ach, ik hoor dat we een wie ik nodig hebben. Eva, mag ik jou vragen om even... misschien handig dat jij er middenin gaat staan. Dat wij dan naar jou en naar iedereen gaan roepen wie ik. Maar nog belangrijker, iedereen gaat staan. Want we gaan er een feestje van maken. Gaan we staan. Vaders en moeders, dat geldt ook voor jullie. Ga er maar even bij staan, want we hebben eigenlijk jullie hulp een klein beetje nodig. Want bij het volgende liedje moeten we namelijk een beetje Sinterklaas rock'n'rollen. Heeft hij daar ooit van gehoord? Rock'n'roll, dat is lang geleden, hè, Sinterklaas? Nee? Nou, dat komt helemaal goed. Ja, we gaan er wat moois van maken, Sinterklaas. Ja. Zeker weten. Ben ik benieuwd. Ja. We gaan het nog 1 keer oefenen. Luister goed. Okay. Je mag er zijn. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij had je zeker niet gedacht. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij. Oh, dat gaat goed komen. Maar nu gaan we erbij rock'n'rollen. We gaan dansen. We gaan heel hard swingen. En jullie gaan dan heel hard roepen... Wie ik. En Sinterklaas, als u ook meedoet met wie ik, dat zou ik heel erg leuk vinden, zeg maar. Ja hoor, ik vind het hartstikke leuk. Alles kan natuurlijk, hè. De gitaar staat aan. Daar gaan we. Let op. En 3. En 2. 1. Rock'n'roll, dan gaan we dansen. Dansen. Je mag er zijn. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij had je zeker niet gedacht. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij, ook al ben je wat verlegen.
en zeg je nooit gedag. Ook al heb je vieze tanden of een hele rare lach. Je mag er zijn. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij had je zeker niet gedacht. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij. Ook al heb je grote oren, of ben je enigskind, of heb je weer verloren en heb je altijd tegenwind. Je mag er zijn. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij had je zeker gedacht. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij. Ook al kun je niks onthouden, of maak je alles stuk. Ook al heb je rode haren, of ben je vreselijk druk. Druk dansen! Druk dansen! Ook al heb je slechte ogen en een hele dikke bril, of heb je wilde haren en zit je nooit eens even stil. Je mag er zijn. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij had je zeker niet gedacht. Ja, jij hoort er helemaal bij. Ja, jij. Applaus voor jezelf! Hey! Oh, en dat thuis ook, hè? Heb je gezien dat thuis? Dat deden ze het ook zo goed mee, hoor. Wat goed. Mag ik nog een groot applaus voor Pieter? Hey! Ik? Ja, jij! Dankjewel, Hans. Tot Tot zo, hè? Tot zometeen. Oh, wat goed zeg. Hè, Sinterklaas, dat is even lekker, hè? Dan kunnen we even dansen, even swingen. Dat is... Ja, het is ook verschrikkelijk. Hebben jullie het ook zo warm, of niet? En jullie thuis ook, of niet? Jullie thuis ook? Nee, hè? Nee, het valt allemaal best mee. Tijd voor ons volgende item. En voor het volgende item ben ik op zoek naar mijn vragenlijst vol met vragen van kinderen thuis. Wij gaan de... Kijk maar met ons mee, daar gaan we. Ik denk dat Hendrik, mijn techniekman, nou zoiets heeft. Wat doe je nou? Wat doe je nou? We gaan namelijk op naar dit. Ja, Sinterklaas, want we hebben heel veel vragen binnengekregen via onze website van RTV NOF. En een van de Pieten komt nu met een hele hoop vragen aan. En die vragen die zijn ingestuurd via onze website. Maar er zijn ook heel veel kinderen hier in de zaal die hebben heel veel vragen voor Sinterklaas. Toch? Want wie had er een vraag voor Sinterklaas? Ja, hè? Ja, ik heb er een paar uitgezocht. Want Jeska Leistra en Sake Visser, als jullie alvast naar voren willen komen, als jullie er zijn, kom maar naar voren. Dan ga ik even ondertussen naar een andere vraag toe die via het internet is aangekomen. En misschien dat u of iemand anders natuurlijk die vraag kan beantwoorden. Ik ga het gewoon vragen. Dit is makkelijk zo. Ja. Want een van de vragen die binnen is gekomen, die komt uit Colum. Dat is iemand die is 7 jaar. Dat is een hij. Job heet hij. Job van der Bij. Misschien dat u hem wel kent. En die heeft de vraag gesteld. Ken je op squallen? Ik ben benieuwd. Ik heb net frisk op squallen leerd. Maar letter bij... hoe heet dat ik alweer, Piet? Pieter Jelle. Avoek, zei hij dat. Ja, nou, sa. Goh, dat doet hij toch heel goed, hè? Applausje voor Sinterklaas, hoor, in zijn Fries. Wauw. En hoe heet jij? Jeska. Jeska, want jij had zo'n mooie vraag voor Sinterklaas. En ik denk, dat wil ik toch, dat zou ik toch leuk vinden als jij dat even gaat stellen aan Sinterklaas. Dus ga snel naar Sinterklaas toe. En Sinterklaas heeft een hele mooie microfoon. Heeft je ook een vrouw?
Heeft Sinterklaas ook een vrouw? Nou, daar zal ik je het antwoord op geven. Ik vind dat je een vrouw niet kunt hebben. Maar je kunt wel met een vrouw leven. En er zijn er mannen en vrouwen die samen leven en getrouwd zijn. En mensen in mijn vak, die hebben doorgaans een huishoudster. En wat je daar allemaal mee doet, dat leidt nu vanavond te ver. Zo. Snap je hem? Dat dacht ik al. Ik weet zeker dat jullie een hele handvol met pepernoten krijgen. Een applaus. Helemaal goed hoor. Ben ik ook op zoek naar Kira Itsari. Waar ben jij? En dan pak ik even een vraag erbij die ook is ingestuurd. Van Justin van der Bij. Hij woont in Dokkum en hij vraagt... moet Sinterklaas de baard en de baard en snor wel eens knippen? Moet u wel eens knippen? Ja hoor, hij moet zo zijn onderhoud hebben. Hij groeit door. En als die niet een beetje geknipt zou worden, dan zou het haar van mijn snor voor mijn mond hangen. En dat vind ik niet netjes. Dus dat knippen we dan een beetje bij. Nou Justin, ik hoop dat daarmee je vraag is beantwoord. Hè? Helemaal goed. En jij bent natuurlijk... Kira. Dan gaan we naar Sinterklaas toe, want jij hebt ook zo'n fantastische vraag voor Sinterklaas. Hoe kan Sinterklaas alles horen? Hoe kan Sinterklaas alles horen? Goeie vraag hoor. Nou, er zijn in de zaal al kinderen die roepen met zijn oren. En dat is natuurlijk ook zomaar eens niet wat jij bedoelt. Jij bedoelt horen en weten. Ook dingen die ergens anders gebeuren. Oh. Ja. Kijk. Het is zo dat er mensen zijn die, dat noemen ze landen, die hebben bepaalde mensen in dienst die alles in de gaten houden. En zo hebben wij de Zwarte Pieten. En de Zwarte Pieten houden niet alleen in de gaten, maar die kennen ook weer een heleboel mensen. En die praten daarmee en die zeggen dan, is dat jongetje nog ziek? En dan zeggen die mensen, nee, die is niet meer ziek. Of hoe gaat het met dat meisje? Ja, die is van school af en die is nu naar een andere school. Nou, en dan schrijft die Piet dat op. En dan weten wij dat. En zo werkt het. Goed, hè? Ja. Weten we dat ook? Hoe niet? Applausje voor Kira, dames en heren. Helemaal goed. Fenna Halma. Fenna Halma, kom maar vast naar voren. En dan vraag ik een vraag. Die komt helemaal uit Den Bosch, Sinterklaas. De vragen kwamen echt heel veel. Hoe kan dat nou? Nou, via internet, waar we ook op uitgezonden worden, kan iedereen dit kijken en ook iedereen zien. En we hebben aan alle kinderen gevraagd, als je leuke vragen hebt, stel ze maar. En deze komt toevallig uit Den Bosch. Oké. Ja, en de vraag is, ja, dat is een beetje een rare vraag misschien hoor, maar gaat u in bad? Of gaat u in de douche? En dan nog belangrijker is, welke shampoo gebruikt u dan? Dat is van dat vind ik helemaal geen rare vraag. Oh. Als het snel moet, ga ik onder de douche. En als ik de tijd heb, ga ik in bad. En merknamen mag ik hier niet noemen. En dat zal ik ook niet doen. Nee. Maar ik gebruik ijsshampoo. Ijsshampoo. Goed onthouden. Nou, die hebben meestal een geel merkje. En dan gaat je haar een beetje van glimmen. En ik hou ervan dat mijn baard een beetje glimt. Oh, wat goed. En wie hebben we hier bij ons staan? Fenna. Fenna, ga snel naar Sinterklaas toe. Waarom komt Sinterklaas naar Nederland en blijft hij niet in het warme Spanje? Ja, nou dat kan ik me voorstellen dat jij dat vraagt. Want jij denkt natuurlijk, ik ging liever naar Spanje dan naar Nederland. Ja, maar ik kom al heel lang in Nederland. En ik blijf hier niet. Dus ik vind het helemaal niet erg
dat het dan een beetje fris is. Want ik zal je dit vertellen, Fenne. Mensen die in Nederland wonen en wel eens een beetje schoon genoeg hebben van regen en kou, die gaan vaak graag naar Spanje. Maar ik kan je verzekeren, als je in Spanje woont en die grote droge stofwolken ziet, dat je blij bent als je eens in Nederland bent waar het zo nu en dan eens regent. Ik kom hier graag en ik kom hier vooral voor de kinderen. Wauw. Nou, daarmee hebben we alweer heel veel vragen gehad. Hè? En er zijn natuurlijk nog zoveel vragen die jullie willen stellen, of niet? Ja, dat begrijp ik wel. Maar Sinterklaas wil dat natuurlijk ook allemaal een beetje voor zichzelf bewaren, denk ik hoor. Maar, een andere vraag. Want Sinterklaas, we zijn hier natuurlijk om u te vieren, dat u hier bent. En dat kunnen wij heel mooi doen, want we hebben een prachtig mooi begeleidingsbandje zitten. En wij dachten, misschien is het leuk om even een soort van kleine medley, allemaal Sinterklaasliedjes achter elkaar te zetten. En dat we die dan gaan zingen. Maar gaan zingen wel met jullie allemaal. En dat geldt ook voor de papa's en mama's en de kinderen thuis. Ik weet niet waar jullie zijn ongeveer. Ik zie nergens een lampje meer. Maar goed, als je daar bent, zing dan met ons mee. En dat geldt ook voor de kinderen hier. Geldt voor de papa's en mama's thuis, kinderen thuis. Wie er ook maar zitten. En zing maar met ons mee. Maan schijnt door de bomen, wakker staat u wild geraas. Heerlijk avondje is gekomen, avondje van Sinterklaas. Vol verwachting klopt ons hart, wie de roe krijgt, wie de gaat. Vol verwachting klopt ons hart, wie de koe krijgt, wie de gaat. Hé, wat is dit? Ik heb geen idee. Jo. Daar wordt aan de deur geklopt, hard geklopt, zacht geklopt. Daar wordt aan de deur geklopt, wie zou dat zijn? Wees maar gerust, mijn kind, ik ben een goede zin. Daarom ben ik zwart als roet, meen het wel goed. Sinterklaas. Bonne, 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 gooi wat in mijn lege regetonnen. Gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Ja, altijd weer met dat laarsje. Hebben we nou niet iets met een schoentje? Met een schoentje. Iets met een schoentje, ja die hebben we ook. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje. Gooi wat in mijn laarsje, dank u Sinterklaasje. Wat zie ik nou? Wat zie ik? Kijk daar. Wijs daar eens naartoe. Wijs daar eens naartoe. En dan zingen we gewoon heel hard. Oh, kom eens kijken, wat ik in mijn schoentje vind. Alles gekregen van die beste Sint. Ik wil handjes zien. Zo van... Schudden. Want de Piet heeft ook uit de zak mee natuurlijk, hè? Oh, die zak. Nee, weer die zak. De zak van Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. De zak van Sinterklaas, oh jongens, jongens, het is zo'n baas. Daar komt hij, daar komt hij, daar komt hij bij van Sint. De hele wereld in. Schudden. De zak van Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. De zak van Sinterklaas, oh jongens, jongens, het is zo'n baas. Applaus voor jezelf. Hey. Oh, wauw zeg. Waar waren we? Oh ja. Even gaan zitten. Ga even lekker zitten. Want wij namen jullie al mee naar een klein plekje hier vlakbij in Kolm, waar we hele leuke vragen stelden aan kinderen. En daar ziet u nu het vervolg van.
is de vriend van ieder kind. Er zijn ook veel Zwarte Pieten. Met een pet en een veer erbovenop. En een broek. Maar de Zwarte Pieten hebben ook lippenstift op. Zwarte Pieten zijn heel gek. Omdat ze heel vaak dansen op straat. Heel gek. Zwarte Piet heeft hele grote gouden oorbelletjes. Als het pakjesavond is, dan geven ze heel erg veel cadeautjes. Maar als je in stad bent geweest, dan krijg je soms wel eens de roe. Of een zakje zout, dat is heel erg vies, niet gezond. Vinden jullie het ook spannend als hij hier bijna is? Ik vind het wel een beetje spannend, want je weet natuurlijk nooit wat je krijgt op pakjesavond. Ja, en dan word je wel een beetje zenuwachtig. Ja, wij zijn klaar voor de start. Wat staat er allemaal op jullie verlanglijstje? Ik heb nog geen verlanglijstje, maar ik heb iets heel erg leuks wat ik wil. Een Barbiepop die in het water kan. Heel veel Lego. Een hond lekker wil dansen. Ik wil super graag een nieuwe kamer. Ik wil heel graag een Barbiepop. En ik wil wel een make-up tasje. Een bestuurbare auto die kan varen. Zo'n een soort naaimachine. Een make-up tafel. Cicciubello pop. De piratenboot van Playmobil. Sinterklaas kapoentje, gooi wat in mijn schoentje. Dank u Sinterklaasje. Welke snoepjes vinden jullie het lekkerste van Sinterklaas? Sinterklaas heeft hele lekkere snoepjes, zoals de Kokpiet. Die maakt altijd de lekkerste snoepjes. Dus ik wil graag de pepernootjes. 1 met chocola, 1 met witte chocola en 1 zonder chocola. Chocoladeletters. Ik vind pepernoten, speculaaskoek, chocoladeletters en schuimpjes vind ik vooral heel lekker als je die dan in je schoen krijgt. Sinterklaas is al heel oud, hè? Dat weten jullie wel, want hij heeft een hele lange baard en hij is een beetje grijs met wit. Maar hoe oud is hij, denken jullie? 45. 65. 80.000 jaar. 1000. Ik denk als hij 500 jaar 30 miljoen is. 500. 100. Allemaal de schoen zetten. Wie zijn dat? Sinterklaas. U krijgt het nog druk vanavond, hè? Ziet u wel, hè? Ja, de Pieter natuurlijk. Ja, de Pieter natuurlijk. Hoe zou het ook anders? Sinterklaas. Heeft u misschien ook een heel mooi... hoe zeg ik dat even? Wie zou het leuk vinden om van Sinterklaas een heel mooi verhaal te horen? Een verhaal? Het verhaal van Sinterklaas. Maken we het lekker spannend? Doen we er een zacht geluidje onder? Dan gaan de lichten een beetje doven. Dan gaan we allemaal zitten op de grond. En dan gaat Sinterklaas ons meenemen in een verhaal van Sinterklaas. Ik ben heel benieuwd. Of lukt dat? Dat gaat toch lukken, Sinterklaas? Nou, ik zal eerlijk zijn. Ik wist dat je het zou gaan vragen. Want je hebt het al eens eerder gevraagd. Toen dacht ik eerst, ja, ik zal een verhaal vertellen wat wij meegemaakt hebben. Maar ach, dan gaat het weer over mij. En over de Pieten. Maar ja, daar moet het ook een klein beetje over gaan, want daar gaat het toch om vandaag. Tuurlijk. Dus dan heb ik gezocht om een verhaaltje van een meisje, Akke,
en hoe die Sinterklaas beleefd heeft. Het Sinterklaasfeest. Oké, ik ben benieuwd. Ik ga erbij zitten, Sinterklaas. Een beetje anders dan normaal. Jullie zullen allemaal wel eens hebben dat je op bed ligt en eigenlijk niet zo goed kunt slapen. En dat is vooral, ik heb gehoord, hier is een hele zware storm geweest. En als het stormt en het regent en de wind die huilt om het dak. En dan hoor je dat in de schoorsteen. En dan piept het en dan sist het. En dan rammelen de dakpannen op het dak. En dan hoor je allemaal geluiden waar je eigenlijk wel iets anders bij kunt denken. Want het rammelen van de dakpannen, dan denk je misschien niet dat zijn de dakpannen, maar dan denk je misschien wel, er lopen spoken over het dak. En het was zo'n nacht. En in de nacht lag Akke in haar bed en ze kon niet slapen. En door het dakraam zag ze nog een beetje licht, want de maan die was nog een beetje aan de hemel. En daar vlogen zo nu en dan wolken voorlangs. En dan krijg je van dat vreemde licht. En Akke werd een beetje bang. En die dacht, kon ik nou maar slapen? Maar ze had ook nog een broertje, Gert. En ze denkt, weet je wat? Ik ga naar het kamertje van mijn broertje en ik kruip bij hem in bed, dan zijn we samen. En terwijl ze daar in dat bed lagen en de storm loeide en de maan zo nu en dan wat vreemde schijnsels afgaf, kon ze door het dakvenster een beetje naar buiten kijken en zag ze de huizen aan de overkant. Ze was een beetje minder bang dat Gert erbij was. En zo praten ze erover en hadden ze het ook over het Sinterklaasfeest, want ze hadden hun schoen opgezet. Beppe was bij hun, Heid en Mem hadden allebei hun schoen opgezet. Beppe had haar schoen opgezet. Gert en Akke hadden haar schoen opgezet. En het kleine broertje ook. En ze hadden gezongen. Het was heel gezellig geweest. Ze hadden chocolademelk gedronken. En nu moesten ze slapen. Maar ja, je weet dat wel. Als je met een broertje waar je het goed mee kunt vinden. En dan in bed. En allemaal van dat rare weer. En niet kunnen slapen. Ach, dan begin je een beetje broerdigheid uit te vinden. En de stem wordt eens wat luider. En ineens daar kwam van beneden een bulderende stem. Wat is dat voor gedonder daarboven? Zullen jullie eens gaan slapen? Ja, zware voetstappen kwamen de trap op. Maar terwijl die voetstappen de trap opkwamen, zag Akke wat. Akke keek door het raam naar de andere kant. En ineens zag ze in het schijnsel van de maan, zag ze... Ja, wat zag ze? Het was wit. En het flitste voorbij, het was ook zomaar weer weg. Het leek wel een paard. En ze zei tegen Gert, ik heb het paard van Sinterklaas gezien. Die was hiernaast op dak. Hoor maar, haha, zegt Gert. Je bent niet wijs. Natuurlijk is dat paard van Sinterklaas niet. Dat is natuurlijk zo'n witte vogel, zo'n meeuw of zo geweest. Oh ja, dat zal dan wel. En daar stond Heid in het kamertje. Hij zei, wat is dit hier? Akke naar haar bed, Gert op bed en slapen. Akke lag in bed en kon ook daar door het raam net de overkant zien. En ze werd bang. En wat doe je als je in bed ligt en bang wordt? Dan trek je de dekens over je hoofd. Want dan is de wereld kleiner, dan zie je niks, dan hoor je niks en dan gebeurt er dus ook niks. Ze denkt bij haarzelf, ze geloven mij niet, maar ik heb toch echt een paard gezien. En dan hoorde ze ineens weer knirs, knas, klip, klap. Dat moest een paard zijn. Zou ze weer naar Gert gaan? Nee, nog even wachten. En ineens
hoorden ze weer allemaal geritsel. En rits, boem, boem. Ja, ze denkt, maar dit dat is bij ons. En ze ging weer naar Gert toe en ze zei tegen Gert, kom mee joh, naar beneden. Want volgens mij is Zwarte Piet geweest. Ik hoorde hem door de schoorsteen kruipen. Ah, zegt Gert, je bent niet goed wijs. Maar fijn, omdat je mijn zusje bent. En ze slopen de trap af naar beneden, door de lange donkere gang, met hun blote voeten over de koude tegels. En ze hoorden buiten de wind. En ze deden heel voorzichtig de deur open. Voorzichtig hoor, zei Akke, want als Zwarte Piet er nog is. Nou en, zei Gert. Gert was niet zo benauwd. En ineens, rits. Oeh, zei Gert, oh, nee. En over was het. Ja, dat was Zwarte Piet natuurlijk. Die was door de schoorsteen weer teruggevloept. Doe het licht op, zei Akke, doe het licht op, ik ben bang. En Gert die zocht langs de wand. En op een gegeven moment vond hij het knopje, het licht ging op. En wat was daar? In iedere schoen zat wat. En in een van de schoenen, die van Akke, daar zat een springtouw. Oh, zegt Akke, dat wilde ik ook graag, een springtouw. Nou, dat is mooi, Gert, we beginnen meteen. En ze bond de ene kant van het springtouw vast aan de piano. En Gert moest aan de andere kant slingeren. En Akke begon te dansen. Maar daar hoorden ze gekraak boven. En daar kwamen Heid en Mem en Beppe naar beneden. Nou, zei ze, wat is dat hier? Ja, zeiden ze, wij waren bang. Maar het loopt geloof ik goed af, want we hebben allemaal cadeautjes. In de schoen van Beppe zat een kunstgebit van marsepein. En Heid, die al wat een buikje kreeg, een varken van marsepein. En Mem, een drol van chocola. Nou, zei Beppe. En daar is dat ook echt een Beppe voor, hè? Want Beppes, dat zijn altijd van die lieve mensen. Die zeggen, nou, we zijn er toch allemaal op. Weet je wat? Ik ga chocolademelk maken. En ze gingen daar midden in de nacht lekker chocolademelk drinken. En de kinderen mochten de een een kies en de ander een tand van Beppe haar gepit opeten. Nou, dat smaakte lekker. En het varken werd geslacht en dat aten ze op. En toen zeiden ze, nou Mem, de drol kan er ik wel in. Nee, zei Mem, die vind ik zo mooi. Die bewaar ik tot morgen. Nu allemaal gauw op bed. En dan is er morgen weer een dag. Vind ik zo mooi, hè? Sinterklaas, doet dit dat dan vaak? Want u gaat er nog een hele tour doen natuurlijk door heel Nederland. Doet u dat ook ergens anders, zo al die verhaaltjes? Zeg Hans. Ja, Sinterklaas. Waarom dacht jij dat ik onder mijn tabbet van die wijde mouwen draag? Tuurlijk, dat is het. Kan niet anders natuurlijk, hè. Maar het is goed afgelopen. Iedereen heeft een cadeautje. Zou iedereen vanavond ook iets in zijn schoen krijgen, denken jullie, of niet? Want je hoort het verhaal loopt dan goed af, hè. En dan is het natuurlijk tijd om een feestje te vieren. En dat feestje, dat gaan we met z'n allen vieren. Met al die kinderen thuis. Met alle kinderen thuis daar. Dus ga maar even staan met z'n allen. En dan vraag ik Eva nog een keer naar voren. Ik vraag Pieter nog een keer naar voren. Want het gaat iets over dat je groot bent. Dat je klein bent. Of er ergens tussenin. En dat moet je 2 handen gebruiken. En dan doe je deze beweging zo. Met 2 handen, hè? Laat maar zien, hè? 3, 2, 1 en... Oh. En dan roep je heel hard... Wij vieren... Maar ja, Sinterklaas wil natuurlijk echt wel dat het een heel groot feest wordt. Toch, Sinterklaas? U bent gek op feestjes, hè, Sinterklaas? Ja, dat dacht ik.
Ja, dat dachten we al. Dus we gaan alles uit de kast halen. En dan willen we iedereen zien springen. Inclusief alle vaders, inclusief alle moeders. En we willen iedereen horen zingen. Wij vieren... Gaat-ie? Komt-ie hoor, komt-ie. Even alles klaarzetten. Welkom bij de Cool Kids Party! Het is tijd voor een feestje. Springen, springen! Oké jongens, meiden, Zwarte Piet en Sinterklaas van boven naar beneden. Ben je groot of ben je klein of ergens tussenin? Wij vieren feest. Ben je dik of ben je dun of ben je blank of bruin? Wij vieren feest. Rondje draaien. We dansen en we springen en we zingen alles mee. Het is hier erg gezellig, dus we voelen ons oké. Het geeft niet of je knap bent, het geeft niet wat je doet. Wij vieren feest. Wij vieren feest. Springen! Laat maar zien dat je kunt feestvieren hier voor Sinterklaas en Zwarte Piet. Oh, Stampen met je voeten. Even kijken of ze thuis meedoen, ja? Oh, gezellig. We dansen en we springen en we zingen alles mee. Het is hier erg gezellig, dus we voelen ons oké. Het geeft niet of je knap bent, het geeft niet wat je doet. Wij vieren feest. En nou 10 keer zo hard, hè? Wij vieren feest. Ben je groot of ben je klein of ergens tussenin? Wij vieren feest. Ben je dik of ben je dun of ben je blank of bruin? Wij vieren feest. Rondje, komt-ie. We dansen en we springen en we zingen alles mee. Het is hier erg gezellig, dus we voelen ons oké. Het geeft niet of je knap bent, het geeft niet wat je doet. Wij vieren feest. Het is gezellig. Wij vieren feest. Gewoon nog een keer. Ben je groot of ben je klein of ergens tussenin? Wij vieren feest. Oh, gaat goed. Ben je dik of ben je dun of ben je blank of bruin? Wij vieren feest. We dansen en we springen en we zingen alles mee. Het is hier erg gezellig, dus we voelen ons oké. Het geeft niet of je knap bent, het geeft niet wat je doet. Wij vieren feest. Ik hoor er niks van. Jullie. Wij vieren feest. Springen! Feestje. En laat je horen. Wij vieren. Stampen met je voeten. En laat je horen, en daar gaan we. Wij rondje maken. We dansen en we springen en we zingen alles mee. Het is hier erg gezellig, dus we voelen ons oké. Het geeft niet of je knap bent, het geeft niet wat je doet. Wij vieren feest. En nou jullie. De finale. Wij vieren Cool Kids Party. Wow. Ah, en nou dat applaus nog wel 20 keer zo hard voor jezelf. De Cool Kids Party. Yeah! Hey! Dankjewel Pieter. Helemaal leuk. Dankjewel ook Eva. Hoofdpiet, Sinterklaas. Hoe zit u qua tijdschema? Kunnen we nog de hele avond door? Of zegt u, moeten we nog wat anders doen? Of Hoofdpiet misschien? Nou, dat zal ik je vertellen. Daar ga ik niet over. Oh. Nee. Oh. Nee, kijk, ik wil wel de hele avond door. Ja. Maar de Hoofdpiet regelt het schema. Hoofdpiet. Ah. Wie is de Hoofdpiet? Moeten we even kijken. Wijs even naar de Pieten. Waar zijn de Pieten? Waar zijn de Pieten? Waar zijn de Pieten? Ja, maar wie is de Hoofdpiet? Wie is de Hoofdpiet? Wie is de Hoofd... Ik hoor je niet. Misschien dat die microfoon het niet doet. Hè. Dat zou ook kunnen. Maar... Ja, dank u Sinterklaas. Ja, oh wacht. Ja, ik sta hier. Ach, Hoofdpiet, kom er even bij dan. Kom er even bij. Zocht je mij? Ja, want hoe zit het qua schema? Moeten jullie... We hebben natuurlijk net al gezegd, al die kinderen hier hebben de schoenen gezet. Ja. En de kinderen thuis hebben ook allemaal de schoenen gezet. En we moeten daar gewoon, denk ik, mee aan de gang. We moeten al die schoenen gaan vullen. Dus ik denk dat het bijna tijd is. Bijna tijd is. Ik hoorde net dat het vannacht maar 1 graad wordt. Kunnen we beter hier blijven? Ja.
Misschien kunnen de kinderen dan een dekentje of zo. Hè, dan als wij dan over de daken heen gaan, dat we dan een extra dekentje of zo. Is het warm? Bij de schoen? Bij de schoen of zo? Schoen. Bij de schoen. Ja, Dat bij je de schoen. even kan opwarmen en dan weer Dat is verder. lekker warm. Of wel een elektrische soms. Ja, dat lijkt me heel goed. Ja, doe maar weer zeg. Maar Sinterklaas, kom er ook eens bij. Want Sinterklaas en Hoofdpiet blijft nog even staan. Want weet je, ik heb wel eens het gevoel, maar misschien kan u dat beter verwoorden. We zingen altijd zoveel liedjes over Sinterklaas. Heeft u dat gevoel ook wel eens? Ja, dat gevoel heb ik zeker. En dat meld ik ook heel vaak. Maar ja, dat blijft maar zo. Kan ik ook niks aan doen. Maar al die pieten, dat heb ik al vaker vanavond ook gezegd. Die doen al het werk. Maar zou het dan niet leuk zijn dat we toch nog ook één liedje gaan zingen voor alle Zwarte Pieten? Ja, ik zal je zeggen, meneer Hans, nog sterker. Er is eigenlijk maar één liedje over Zwarte Piet wat werkelijk top is. En dat is mijn favoriet. Dat is een favoriet liedje. En dat gaat wel toevallig over een klein pepernootje. Je hebt het pepernootje bij het schone eind. Djoeke, volgens mij, kom er ook even bij. Dames en heren, mag ik een applausje voor Djoeke? Maar Djoeke, jij kent dat liedje toch heel goed? Ik ken één liedje over Zwarte Piet, maar het is wel in het Fries. In Friesk. Ken je hem goed Friesk? Meneer Hans, Ja, Sinterklaas? het is geen, dat heb ik op de AVOEK geleerd, het is geen Friesk, maar Friesk. Friesk. Ja. Ken je hem Friesk? Kennen ze ook Sinterklaas. Dat komt helemaal goed. Dan gaan we gewoon dat liedje doen, maar zouden jullie dan wel mee willen zingen? Ja? Oké, let op. Zwarte Piet ging uit fietsen, toen knapte zijn boon. Hij moest toen weer in de mijnenfiets zonder hoorn. Hij ging naar de smid, daar inside in de smid. Ik leeuw dat er in mijn achterboon een piepenuutje zit. De smid moest vol leidje, maar plakte zijn boon. Toen koerde weer fietsen, trok het hele Frieske loon. Hey jongens en famkes, let nou toch eens op. Misschien just Piet wil fietsen, mij de Sint achterop. Wauw, applaus! Djoeke! Nou, Sinterklaas, vond u hem mooi in deze uitvoering zo? Ja, super, ik zie dat graag. Oh, ik bedoel, ik hoor dat graag. U hoort, ja, dat is nog beter Sinterklaas, inderdaad, dat klopt. Maar jullie hebben echt druk, hè? Jullie moeten... Ja, dat is vet. Maar ik heb wel iets begrepen, want er is toch iets heel speciaals. Ja, mag je zeggen? Ja, mag je zeggen. Iedereen krijgt echt een cadeautje hier. Iedereen krijgt een cadeautje mee naar huis. Vinden we dat leuk of niet? Ja, dat is natuurlijk wel wat minder thuis, maar wij zetten voor jullie wel een kleurplaat op onze website. Dat doen we daar wat extra in de schoen. Doen we wat extra's in de schoen? Ja, dat vind ik ook leuk inderdaad. Ja, echt. Ja? Dus iedereen krijgt zometeen nog een cadeautje. Maar als eerste gaat natuurlijk Sinterklaas en zijn Zwarte Pieten gaan ons weer verlaten. Maar er is natuurlijk één liedje waarmee we Sinterklaas natuurlijk dag wensen. En hoe heet dat Sinterklaasliedje ook alweer? Dag Sinterklaasje. Dus als jullie zo hard mogelijk met ons meezingen, dan geef ik Sinterklaas een vaste hand. Ik hoop dat u het leuk hebt gevonden. Ik heb het fantastisch gevonden. En ik zou zeggen tot volgend jaar. Vind ik een heel goed plan, Sinterklaas. Hoofdpiet, heel veel succes vanavond. Het was echt heel gezellig, vond ik. Ja, ik vond het echt heel leuk. Heel erg super. Pieter, bedankt hè, Pieter. En dan zingen we natuurlijk nog één liedje. En die zingen we zo hard mogelijk mee. En dat is natuurlijk... Dag Sinterklaasje, daar gaan we. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied.
Ja, jongens en meisjes. Dag. Het is alweer zover. Wij gaan inmiddels afscheid nemen. Afscheid nemen van jullie thuis. We hopen dat jullie het enorm leuk hebben gevonden. En wie weet zijn we volgend jaar weer terug met nog weer zo'n prachtige Sinterklaas-uitzending. Dankjewel voor het kijken in ieder geval. Maar blijf toch even kijken en zing nog even mee. Dan doen we ook nog één keer het liedje. Dus zing nog maar een keertje mee. En bedankt voor het kijken. Graag tot volgend jaar. Doeg. Zingen! Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. En dag jongens, dames en heren, jongens en meiden, vonden jullie het leuk? Vonden jullie het super? Maar ja, we moeten ook alweer bijna afscheid nemen. Maar ik wil nog één keer dat jullie zo hard mogelijk zingen. En dan laten ze hier nog allemaal cadeautjes voor jullie achter. Dus allemaal, thuis, binnen, buiten. Het maakt ons niet uit waar je bent. Maar zing nog één keer keihard met ons mee. Daar gaan we, hè. En... Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. Dag Sinterklaasje, dag, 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 Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje, dag, dag, luister naar ons afscheidslied. Het verslag van de intocht van Sinterklaas in Dokkum wordt mede mogelijk gemaakt door Top One Toys. Nummer 1 in speelgoed in Dokkum. En Albert Heijn Dokkum, uw eigen. Kijken, graag tot de volgende keer. Nou, om het maar helemaal af te sluiten. We gaan nog één keer dansen met z'n allen. En dan krijgt iedereen een cadeautje met z'n allen. Is dat leuk? Oké, nou, komt ie, hè? Ieder jaar komt hij uit Spanje met de stoomboot hier weer aan. Omdat die lieve Sint het oh zo heerlijk vindt om naar Dokkum toe te gaan. Hij heeft voor ieder een cadeautje, brengt het 's avonds naar je toe. Hij gaat door weer en wind, oh die lieve Sint, want de Sint, hey, die wordt nooit moe. Zing mee, het is Sinterklaas, makke staakt uw wild geraas, de zorgen aan de kant, want de Sint is in het land. Zeg jongens, in die finale moeten we natuurlijk wel met z'n allen even dansen, hè? Dus dans nog één keer met ons mee. En dan wil ik nog één keer horen, vonden jullie het leuk? En vanavond, hè, zet je schoentje bij de schoorsteen. Zing een liedje voor de Sint. Een wortel en wat stro voor Americo, zodat de Sint je huisje vindt. En 's morgens vroeg weer uit de veren. Geef je moeder snel een zoen. Jongens, wat een feest, de Sint is langs geweest. Er zit een pakje in je schoen. En nou zingen, daar gaan we. Sinterklaas, makke staakt uw wild geraas. De zorgen aan de kant, want de Sint is in het land. Het is Sinterklaas, makker staakt uw wild geraas. De zorgen aan de kant, want de Sint is in het land. Zet je zorgen aan de kant. Sinterklaas is in Nederland. Ja. Yeah. Dames en heren, dankjewel. Tot ziens, tot de volgende keer.